mooi vrij werden, zelf baas werden, met z'n allen mooi op stap en er een mooie dag van mijntje. En jongens met diep later vooruit weer thuis komen. Dus dat is de opzet eens. En dit is de machine van die? Ja, dat is mijn machine, ja. Leuk ding. Ja, dat is echt zo. Een prototype kast en protosleutel in, maar het draait, staat nou draait en dat gaat perfect. Maar heeft hem zelf in elkaar sleutelen dan? Ja, wie krijgt zo'n pisteboelie dan de uitrijder van huis. Die hebben we helemaal stript en sloopt en vanaf het begin hebben we opgebouwd. De motor leidt op mooie plak. De meenkap hebben we bouwen laten, die hebben we weer helemaal verbouwd, zo hebben we weet dan het niet zin. Nou, stap voor stap dan beziet je er te komen en ik denk dat we staan heel eind binnen. Dus het hem zelf wat ontwikkelen eigenlijk. Nou, hij is wel ja. Ja, net helemaal alle draaien wel mee, maar je moet toch meestal in dit rijgebeuren zelf het wiel uitvinden. Exact. Nou, ze worden net in fabrieken gebouwd of zo, maar iedereen die er mee meent, die bouwt ze toch in eigen werkplaats. En ja, zo gaat dat zo'n beetje. Het is je eigen koninkrijk een beetje, no? En dit is die Scotsie. Nou, weet ik niet, maar ja, ik ben er wel weer op om samen te zeggen. Ik ga me liever dan naar je trekken. Ja? Ja, dat kan iedereen. Ik ken hoe het keepje toch, of nee? We pakken dat 15 maart pakken we dan Staatsbos. En dan pakken we dat 1 april het Friese Geer nog. En dan hier een hoekje en dan is het gebeurd. Dus dan hebben we de lood vol en dan ben we wel tevreden. Ja? Ja, heb ik me nog, ik wel. Helemaal die hem zo nog alleen nog mee aan, maar met jongens nog even naar huis staat, maar tussen een te plak, er is nog een keer wat, dus het zijn lange dagen voor ons op het moment. Het is geen 8 tot 5 mentaliteit. Dat vandaar. Dus in bad terug nou? Ja, sowieso zijdagen in de weekend kennen. Dus we moeten zien of we gewoon met deze machine al het rijtrouw krijgen. Dat lukt wel. We lezen een week voor op schema denk ik ongeveer. Nee, zulke dagen kun je mooi bedwaan, dus bergen aan. Well, life on the farm, I kinda laid back, ain't much an old country boy that me can't hack. Early to rise, early in the sack, thank God I'm a country boy. When the work's all done and the sunset low, pull out my fiddle and rosin up the bow. Kids are all asleep, so I keep the cattle low, and thank God I'm a country boy. I'd play a solid good all day if I could, but the Lord and my wife wouldn't take it very good. So I fiddle when I can, work when I should, and thank God I'm a country boy. Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle. Sun's coming up like a cake's on the griddle. Life ain't nothing but a funny but a riddle. Thank God I'm a country boy. Woohoo! Eerst was het een beetje en toen was het opeens veel. Ja. Hoeveel heb je er? Nou, ik denk de 200. Ja. Dit heb je mooi zelf maken? Ja. Ja, met behulp van de vaders natuurlijk. Ja. Maar de miniatuur is zeg maar ons gedeelte en de diorama toen de vaders. Ja, allebei. Ja. De wat? De diorama's. Dat zijn de platen waar alles op Ja, staat. landschappen zeg maar. Ja. Ja, het heet in miniaturentaal. Diorama. Ja. We zijn daarachter. Dat is dan een diorama. Ja. Ja. Daarbij staat maishakselen. Een helikopter erbij. Ja. Ja. Patrouillehelikopter van politie. Politie. Er zit hennep in de mais, dus. Hennep in de mais. Ja. En dat mag officieel niet, hè? Hennep in de mais. Er gebeurt wel heel veel. Ja. Dus toch niet dat maatje waar ik. Ja. Ja. Leek ons wel grappig.
Hoe oud ben je? Ik ben 15. En ik ben 12. Er zitten wel verschillen in. Ja. Maar dan kun je elkaar zelf op hem trekken. Ik wel. Ja. Ja, ik word van het jaar 16 en dan moet ik ook naar een andere school. Wat meer landbouwgerichtheid. Dus dat is wel mooi, ja. Ja. Op die school, een nieuwe school en dan moet je ook stage lopen. Die richting ga ik wel op van landbouw. Maar ja, moet ik eerst examen halen natuurlijk. Oh, ja. Maar dan kan je in het schelen wat voor stage als maar op hem trekken kerst. Nou, eigenlijk wel. Maar dat is voor Dijks, je had het ik. Ja, wel ongeveer, ja. Ja, ik wil ook misschien ook nog wel wat in de natuur doen, maar ook wel in de landbouw, dus. Want dioramen zien het echt. Ja. Ja.